Heliolisk maakt ons Pokémon kampioen met zijn Max Rockfall aanval. Lekker! Yo, Nintendo fans. Daar zijn we dan als brand nieuwe Pokémon kampioen. Daar staan we in mijn kamer. Er is alleen nog één ding wat ik moet doen. En dat is mijn Persicker vrijlaten. Want Persicker was gesneuveld tegen Hexerus van Leon. Oh nee, Persicker. Daar ga je. Wil je hem echt vrijlaten? Nou, liever niet. Maar volgens de Nuzlocke regels moet dit. Want hij is nu dood. Dus Persicker is weg. No. En dan kan ik nu denk ik het beste Gastrodon in mijn team doen als backup. Want die is het hoogste level. Ja, op Eternatus na. Maar Eternatus mag niet omdat het een legendary is. De bel gaat. Daar is Magnolia. En die geeft mij een Master Ball. Ja, en nu is er natuurlijk nog steeds een Dynamax probleem hier in Galar. Dus we hebben nog genoeg te doen. En volgens mij moeten we nu Hop achterna. Die hier in dit bos is. Gastrodon zat al even in het team. Maar nu is die weer terug. Ik weet dat veel van jullie in de comments hebben gezet dat Gastrodon echt in mijn team moet. En ja, nu er een plekje vrij is, ben ik ook wel benieuwd wie jullie vinden dat er in mijn team moet. Voor degene die nu willen dat deze Blipbug erin gaat, dat mag niet. Ik mag deze niet meer vangen. En hij is level 3. Dus laten we dat maar niet doen. Maar laat weten in de reacties wie je vindt dat er in mijn team moet komen. En waar ik eventueel nog een nieuwe Pokémon kan vangen voor dit team. We kunnen nu natuurlijk naar de Crown Tundra. Want daar zouden we dan nog een nieuwe Pokémon kunnen gaan vangen. Voor de rest heb ik niet echt plekken volgens mij weer waar ik nieuwe Pokémon kan vangen. Maar laat dus een reactie achter, doe een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren voor iedere dag Nintendo video's. En dit is wel een lekker plekje om mijn Slowbro te trainen. Want elke hit is gewoon klaar. Weezing, doei doei. En dan krijgen we meer dan 1000 XP voor Slowbro. Ik vind het ook geweldig dat Diggersby nog steeds in mijn team is. Die heeft zo vaak gehad dat hij echt nog maar 4, 5 of 6 HP over had. Ja, Diggersby is een baas. En ook, ja, daar ben ik ook wel benieuwd naar. Nu we Pokémon kampioen zijn, hè. Wie vinden jullie nou eigenlijk de beste Pokémon van mijn team? Is dat Diggersby die nu naar level 67 gaat of toch iemand anders? Kijk, hoppakee, dit is zo fijn. Slowbro 68, Heliolisk 65. En dat gewoon door onderweg even een paar Weezingkies te verslaan. En daar staat Hoppie. Hij gelooft nog steeds niet dat we de battle hebben gewonnen. En hij wil nog één battle. En hij begint weer met zijn dubbeltje. En ik begin met Rillaboompie. Ik ben ondertussen 7 levels hoger. Ja, we hebben natuurlijk Leon moeten verslaan. Dus daarvoor moesten we een aantal leveltjes hoger zijn. Ja, en op deze manier, Hoppie, gaat dit ook niet worden voor je, man. Wie heb je nog meer? Corviknight. En dan stuur ik de Pokémon uit die de Charizard heeft verslagen van Leon. Heliolisk. Wat een baas. Deze gast gaan we nooit vergeten. Let's go. Parabolic Charge. Ik had eigenlijk beter die andere move kunnen doen. Thunderbolt. Oeh, en nu gaat hij even Brave Bird doen. Nu gaat hij even stoer doen. Dat is een harde aanval. Het doet alleen niet zo heel veel damage. Hij damage zichzelf er wel bij. En dan is het ook klaar met zijn Corviknightje. En dat is Pokémon nummer 2. Ja, als ik Leon kan verslaan, dan moet ik Hop ook kunnen verslaan, toch? Rillaboom en Glalie, die er ook nog steeds bij is. Ik had het niet verwacht, hoor. Maar Glalie is er nog steeds bij. Hij is op level 64. En zijn stats beginnen nu echt wel goed te worden, hoor. Dan nu de battle der zwaargewichten. Rillaboompie tegen Snorlax. Maar hey, ik ben vooral heel erg benieuwd wat Swordward en Shieldred straks kunnen gaan doen. Want dat zijn wel twee klootviolen. Die kunnen nog wel eens irritant gaan doen. Snorlax valt wel mee. Die is in één keer down. Nou, die is in twee keer down. Ik moet niet liegen. Ik moet niet stoer doen. Hij is in twee keer down. En Gastrodon die is al level 45. Ja, die moet natuurlijk wel even een klein beetje getraind worden. Nu, Pinchurchin. En ik weet er wel dat ik de meeste moeite had met Pinchurchin. Dat dat eigenlijk Hop's beste Pokémon was. Dat vond ik heel verrassend. Maar ja, nu niet meer. Nu Diggersby een paar levels hoger is, is het ook heel snel klaar. Sorry jongens, deze battle is niet spannend. Ik kan er niks aan doen. What up, Inteleon? Ik ben nu zelfs ook sneller dan de Inteleon van Hop. Ik dacht dat Inteleon zo'n onwijs snelle Pokémon was. Oh, dit wordt echt een beetje zielig voor Hop gewoon. Al zijn Pokémon worden gewanshot. Hij wilde zo graag nog één laatste battle. En dan gaat die battle op deze manier. Ja, het is wel een beetje zielig. En ook deze Pokémon, die Cramorant, wordt in één keer gesloopt. Want Electric is 4 keer super effective tegen deze guy. En dan is het klaar, Hoppie. Ik vind het erg leuk dat je mij wilde uitdagen. Maar ja, je had ook je Pokémon even 10 leveltjes sterker moeten maken, man. Trouwens wel raar van de game. Als je op een gegeven moment tegen level 65 Charizard moet. En dan zijn deze Pokémon allemaal weer level 58. Dat is niet helemaal lekker gedaan. Dan hadden deze Pokémon ook gewoon level 65 moeten zijn. Dan was het de uitdaging. En Hop legt zich er maar bij neer dat hij mij toch niet kan verslaan. Sonja is hier. En dan leggen wij het verroeste zwaard en het kapotte schild weer neer op de plek waar ze thuis horen. Kijk, dit ziet er wel veel beter uit zo op deze manier, ja. Maar daar zijn ze hoor. Henk en Sjaak. Ze zijn weer terug met hun prachtige afro's. Kom dan. Ik kan niet wachten om jullie kont weer te schoppen. Het hele avontuur zijn ze nergens te bekennen.
Dan zijn we Pokémon kampioen geworden en opeens zijn ze er. Uit het niks. Hebben jullie niet altijd in het water gelegen of zo? En ligt hier dan magisch gel in het water waardoor jullie haar zo raar groeit of wat? Ja, ze pikken het zwaard en het schild. En dan gaan we battelen. Surfetched. Dat wist ik nog. Dat hij met Surfetched begint. Want de manier waarop Surfetched zijn zwaard vasthoudt, dat lijkt op zijn haar. Dus ik had hier al rekening mee gehouden. En Slowbro als eerste in mijn team gezet. En ik word geslamd en de Rocky Helmet maakt Surfetched kapot. En dan een Psychicky en die maakt hem helemaal kapot. Lekker super effective. Bovenop je bakkes. Hoppakee. Wegwezen met je Surfetched. Dan nu Golisso potje. En die is voor Heliolisk. Ik weet niet wie de sneller is. Ben ik sneller? Oh, Golisopod natuurlijk met zijn first impression. Die deed echt veel te veel pijn. Wegwezen, Golisopod. Opzouten. Niet zo doen tegen mij. Ja, en hij is natuurlijk ook weer weg nu. Door de emergency exit ability. Dan nu het Duo Blade. Oké. Duo Blade kent Sacred Sword en dat is super effective. Ik durf dit niet aan. Laten we maar even terug naar Rillaboom. Even het zekere voor het onzekere. Ik wil niet dat we opeens door een Duo Blade opeens onze Pokémon kwijt zijn. Kijk, dit dacht ik al. Sacred Sword, die wil je niet op je Heliolisk hebben. Ik kan hem niet raken. Oh ja, fighting moves die werken niet tegen hem, hè? Ja, dat is een probleem. Ik was even vergeten namelijk dat hij ook een Ghost type is. Oké, dan gaan we voor Knock Off. Want die is super effective tegen Ghost. Hij gaat nu voor Iron Head. Oh, dat doet me pijn. Max Potion. We gaan niet opeens Rillaboom kwijtraken, jongens. Hij gaat nog een keer voor Iron Head. Oké, dit moet gaan lukken. Let's go, Knock Off. Maak hem kapot, alsjeblieft. Maak hem kapot. Oh! Ja, deze Duo Blade is wel een probleem. Daar gingen we bijna, jongens. Daar ging Rillaboompie bijna. Gastrodon gaat naar level 46. Die wil Rain Dance leren. Ik weet niet wat voor moves die allemaal kent. Ancient Power, die moeten we sowieso houden. Body Slam moeten we eigenlijk ook houden. Muddy Water, ja, die wil ik ook houden. En Earth Power ook. Nee, we gaan Rain Dance niet leren. Dan nu weer Golisso potje. Ja, en nu Persicker eigenlijk dood is. Normaal zou ik Persicker denk ik gaan gebruiken. Gewoon voor de zekerheid, weet je wel. Maar die is nu weg. Dus ik ga toch maar voor Heliolisk. Hij gaat weer voor first impression. Ja, dit is niet chill, jongens. Dit is niet chill. Dit is niet chill. Gelukkig kunnen we hem wel slopen. Maar dit bedoel ik, jongens. Swordward kan wel een probleem gaan worden, hoor. Kijk hoe harde klappen die geeft. Zijn Duo Blade en zijn Golisopod zijn gevaarlijk. Daar moeten we echt voor uit gaan kijken. Ook al zijn we levels hoger, hè. Heliolisk gaat nu zelfs naar 66. Maar hij deed me toch best wel pijn. Dan nu. Bisharp. En dan ga ik toch maar weer voor Rillaboom. Ik denk dat ik hem alleen eerst ga healen. Ik weet niet wat Bisharp allemaal kan, namelijk. En ik ben maar op de helft van mijn HP. Niet dat hij opeens een verrassende move doet en mijn Rillaboom alsnog dood is. Als mijn Rillaboom dood gaat, hè, dan ga ik echt huilen. Hij doet Swords Dance, dus hij boost zichzelf nu. Zijn attack is omhoog, maar fighting moves moeten 4 keer super effective zijn. Dus ik ben sneller en dan verwacht ik wel dat die eigenlijk kapot is. Ja, oké. Ja, de vraag was of ik sneller zou zijn. Daarom durfde ik hem niet in 1 keer te pakken. Man, die Swordward, hè. Ik heb het gevoel dat hij echt nog een probleempje gaat worden. Dat hij straks opeens 1 Pokémon van mij kapot maakt. Ik ben een beetje bang voor deze gozer, toch wel. We krijgen het zwaardje weer terug, maar het schildje wordt meegenomen. Want ja, Hop is ook door deze gast verslagen. Nou is het natuurlijk zo dat hier in het huis van Leon je een Charmander kan halen. Maar dat is een gift Pokémon. Dus die vind ik dat ik die niet mag gebruiken. Zou wel ideaal zijn om eindelijk een vuurtype in mijn team te krijgen. Want dat is eigenlijk het enige wat mijn team een klein beetje mist. Een vuurtype. We moeten terug naar Sonja. En daar staat de Rader. Volgens mij is die battle nu niet gelijk, toch? Anders heb ik een probleem, want ik heb mijn Pokémon namelijk nog niet geheeld. Sonja legt uit waar we de gedynamaxte Pokémon kunnen gaan vinden. En dan moet u nu als eerst naar Turfield. En hier zo gaan we Milo helpen. Maar dat doen we allemaal in de volgende aflevering, jongens. Doe een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren voor iedere dag Nintendo-video's. En drop even een leuke comment of zo. En dan zie ik jullie gewoon bij de volgende video. Mazzel!